Een keertskliniek op een echt keertsveld of op zoek naar graaidevogels? De leerlingen van het Marnecollege worden deze week onderdompelen in de Friese cultuur en taal. En dat had zijn redenen. Het was dus zo dat we altijd alle Bregenklassen, nou alle eerste klassen, die kregen altijd al een uur Fries in de week. Toen zagen we echt een deelgang dat we net genoeg enthousiast krijgen konden om in de tweede klas die karakter te maken. Nou, door deze Friese weken proberen we een iets andere insteek te krijgen, zodat ze nou echt bewust straks voor de tweede klas het vak Fries kiezen kennen. De nieuwe aanpak kan in alle gevallen op enthousiaste reacties rekenen van de leerlingen op het keertsveld. Want dat ze kiezen maaien tussen keertsen of les krijgen. Ja, keertskliniek. En ja, misschien wat een domme vraag, maar waarom vind je hem dat leuker? Omdat je dan net goed leren. En met buiten. Net leren, zeggen ze, maar de leerlingen krijgen toch wel wat mee. Nou, maar namen de net-Friestaligen natuurlijk, merk je nou al. En dan is die maar de tweede dag natuurlijk. Want dan van de week maar we zien hoe het echt al rent. Maar deze tweede dag merk je al dat de net-Friestaligen, wat ze juist de middag mee kregen, mooi onder oren het vierleppen met ze, maar ook mooi het maar de taaldwanden wezen. Dat je zeggen dat ze op morgen wie is naar die taal zeggen en naar het Fries in zijn algemeenheid. De Friese wieken budget bevoorst net dat de leerlingen geen enkel lokaal meer van binnen zeggen. Ook daar gebeurt nog in een noor. Ze willen hier een echte kront te maken. En na oral dag lijkt de stemming bij de organisatie behoorlijk positief. De reacties die wij tot nu toe jaren zijn ongelooflijk positief, zowel van de leerlingen, en dat is natuurlijk het belangrijkste, dat de leerlingen positief binnen, als van het personeel. Dus wij krijgen tot nu toe hele leuke reacties en positieve reacties van hen. Maar het is maar de vraag of aanst meer leerlingen kiezen voor Frieske les. Zodat ik elke nien deze zeswijze begrijpt.